Het is de laatste werkdag voor Koningsdag en dus regende het hele dag lintjes in Zeeuws-Vlaanderen. In totaal worden over onze hele streek 22 personen onderscheiden. En dat allemaal vanwege hun inzet voor de maatschappij. Wij waren bij een selectie van deze uitreikingen en beginnen daarvoor in IJsendijke. Daar werden wel geteld 4 mensen verrast met een lintje. Te beginnen met het echtpaar Anton en Jos. Beide erg actief als vrijwilliger voor VV IJsendijke, Wijtjerok en IJsendijke Bevrijd. Wel een beetje onwerkelijk nog. Je beseft niet wat er is gebeurd eigenlijk. Ja, ik had het ook helemaal niet verwacht. Ik vind het altijd wel leuk aan mensen een lintje krijgen voor al het vrijwilligerswerk wat ze gedaan hebben. En nu ontvingen ze er zelf eentje. Een lintje voor hun passie die ze al jaren uitvoeren. Ik denk dat dat gegroeid is. Dat begint klein. En je verdiep je ergens in of je wil je eigen ergens voor engageren. En dat wordt telkens groter. Nou ja, we wonen natuurlijk, we zijn geboren in IJsdijk allebei en we zijn onderdeel van de gemeenschap. En als je zelf niet actief meedoet aan die gemeenschap, dan gaat die gemeenschap dood, denk ik. Je hebt er zelf plezier van en leuk van en ja, dat vind ik wel belangrijk, ja. In diezelfde ruimte was ook de tweeling Hamers aanwezig. Luc en Walter zijn al jaren actief binnen VV IJsendijke in allerlei verschillende rollen. Luc is daarnaast ook nog penningmeester bij de EHBO en Walter zet zich in voor IJsendijke Bevrijd. Ik kwam hier voor 2 anderen in het zonnetje te zetten en dat was voor Anton en Jos. Compleet verrassing. Voor mij hoeft dat allemaal niet in de schijnwerpers te staan, maar ja, dat hoort erbij. En ja, des te groter is de verrassing dan natuurlijk. En uiteindelijk komt het ook bij hun altijd weer terug op plezier. En als je iets doet met plezier, dan blijf je het gewoon doen. Ook al zijn het pieken en dalen, want je loopt ook wel eens ergens tegenaan, maar dat is met alles zo. Ik begin te voetballen met mijn 20ste. En zo rollen je een beetje aan de vragen van, wil je trainer worden, wil je jeugdtrainer worden, wil je dit doen, wil je dat doen. Ja, dan stop je op een gegeven moment met voetballen. Maar dan blijf je toch wel betrokken bij die vereniging en dan hebben ze ineens een keer een penningmeester nodig of zo, je weet hoe dat gaat. In het gemeenschapshuis van Grauw was het vrijdagochtend ook een drukke bedoeling. Daar kreeg William zijn lintje. Een man die zich inzet voor de leefbaarheid van het dorp en daarom in meerdere verenigingen zijn steentje bijdraagt. Denk aan de carnavalsvereniging, het feestcomité van Grauw en de tafeltennisvereniging. En die motivatie krijgt hij mede door zijn dorpsgenoten. Goh ja, ik denk dat dat ook in de persoon zelf zit. Want ja, zoals ik al verteld heb, ja, er zijn heel veel personen hier op Grauw die in 4 of 5 verenigingen wel zitten. En die nemen elkaar soms mee als vrienden van de ene vereniging naar de andere vereniging. En dat is ja, dus een stimulans om met elkaar de leefbaarheid op Grauw voor te zetten eigenlijk. Maar ruim 20 jaar geleden veranderde het leven van William en kreeg hij opeens een hele andere rol. Namelijk die van mantelzorger. Vanaf 2003 is bij mijn moeder vasculaire dementie vastgesteld. En vanaf toen heb ik mijn vader ondersteund in het helpen van de verzorging. Mijn vader is in 24 overleden en dan heb ik eigenlijk mijn taak op me genomen om geheel voor mijn moeder te gaan zorgen samen met mijn zus Noelle. En dat heb ik tot haar overlijden, vorig jaar in november heb ik dat gedaan. Ja, ik heb er ook geen moment spijt van gehad of dat ik dat gedaan heb. Als laatst gaan we naar Axel, waar 2 dames werden onderscheiden tot lid in de Orde van Oranje Nassau. Hoewel Helene dacht dat ze kwam voor Anneke, bleek ze ook zelf in het zonnetje gezet te worden. En dat kwartje viel toen ze binnenkwam. Dan zie je kinderen en kleinkinderen zitten. Dit is mijn jongste kleindochter. En dan denk je, het zal toch niet, hè? Ja, toch wel, want al 50 jaar is ze actief bij de vereniging Dit Koningskind. Daarnaast is ze vrijwilliger in het hospice. Allemaal met evenveel inzet en passie. Maar een lintje had ze er niet voor verwacht te krijgen. Ik denk, je doet wat je doet en daarvoor doe je het niet. Maar het is wel leuk. Het is toch wel even, en zeker met die gehandicapten dat we al 50 jaar doen. En met in het hospice waar ik vannacht om 11:30 nog zat aan het werken was. Dus als vrijwilliger, ja, dat doet je ook goed. Maar mijn man heeft wel altijd gezegd, als je er 1 nacht van wakker ligt, dan moet je stoppen. En ik doe het met hart en ziel, maar ik lig er niet wakker van. Je weet waarvoor je komt. Helene staat altijd klaar voor anderen. Of dat nu in de laatste fase van het leven is, of om een leuke dag te bezorgen. Je komt mensen tegen die je nodig hebben. Ik heb nou nieuwe buren en je voelt, ben je nodig. En dan doe je dat. En mensen snappen dat niet altijd. Van, waarom doe je dat? Ja, dat zit gewoon in je.
Ja. De andere gelukkige was Anneke. Althans, gelukkige. Ze dacht eigenlijk te gaan lunchen in Gent, maar opeens stond ze voor een volle zaal met familie en vrienden. Hoewel ze stiekem wel blij is met de onderscheiding, overheerst vooral bescheidenheid. Maar ja, op zich wel mooi, maar ja, het is niet echt nodig, vind ik. Er zijn andere mensen die al zoveel meer dingen doen en al lang gewoon zulk werk doen. Als ik het goed begrijp, u was liever gaan lunchen in Gent. Ja, eigenlijk wel. En actief is Anneke zeker. Zo zet ze zich in voor de voedselbank, voor Tragel, tafeltje dekje en voor de gereformeerde kerk. Haar inzet voor anderen is dan ook te verklaren. Gewoon vanuit je geloof, denk ik, dat je de medemens helpt en dat je gewoon liefde naar een ander laat zien. Op Koningsdag is er voor iedereen die de onderscheiding heeft gekregen nog een borrel. En daar is Anneke dan wel weer voor te porren. Ja, de borrel, daar spreekt meer aan.